Dat is niet zomaar een lens. Goeiedag zeg. En dan word je op de Veugeloed. Ah ja, hier zitten heel veel kepen en groenlingen, putters, of ja. En wat, oh wacht, oh er zit van alles. Ja. Groenling? Groenling. Ik zie ze ja. Althans het ziet er groen uit. Ja. Ik gok dat het inderdaad een groenling is. En u woont in? Asten. In Asten. Oh, dus we hebben een Brabander. Ja. En toch kent u het programma? Ja. Ja, u gaat vaak bij mensen op bezoek. Ja, en we hebben met enige regelmaat hebben we ook wel eens Brabanders in het programma. Leuk. Ja, vinden wij wel. Ja. Het is jouw hobby, hè? Of niet? Het is mijn werk zelfs. Ook nog. Maar mijn werk is ik beschouw het ook als een hobby. Nou ja, Want wat is er nou leuker dan mensen ontmoeten? Want elk mens heeft een verhaal. heel veel. Fotograferen, dat is uw grote passie. Ja, mijn grote hobby. Altijd geweest? Ja. Ik zeg al een pas terug van Suriname. Waar ik heb dan 10.000 foto's gemaakt. Dus. 10.000 foto's? Ja. En hoe lang was u in Suriname? 18 dagen. Of ja, dan 2 dagen. Dat zijn er 500 per dag zo ongeveer. 2 dagen reizen, dat telt er ook vanaf nog dan. Ja, En dan gaat u vooral voor het natuurschoon? Ja. De natuur en... U bent een echte natuurfotograaf? Ja. Hoe is dat begonnen, dat fotograferen? Ja, met mijn kleine kinderen heel veel fotograferen. Op een gegeven moment ben ik thuisgekomen. En toen ben ik in de natuur ingegaan. Thuisgekomen na de Invalide. pensionering? Ja, invalide. Al het Limburgs hard gemaakt. Stratenmaker. Stratenmaker. Dus ik ken heel Limburg. Half Limburg hard gemaakt. Ja. Maar dat was te veel voor de rug of voor de knieën? Ja, of versleten rug. versleten rug? En op welke leeftijd? 45. Godsamme zeg. Ja, dat zou u wel willen weten, hè? Ja, graag. Wij interviewen deze meneer over zijn hobby fotograferen. Oké, dat is een goede hobby. En ik weet een topfotograaf, die brengt altijd zijn hond naar mij toe. Dat is Frits Meist. En die werkt voor National Geographic. Kijk eens aan. Maar u bent Belgisch? Ik ben Belgisch, ja, halve Belg, half Nederlands. Een verdwaalde Belg. Ja, Hebben we eindelijk eens een keer een verdwaalde Belg in dit programma? dat is leuk hè? Ja, net gewandeld. Heerlijk gewandeld hier. En nu terug naar? Weert voor op een terrasje te zitten. We zitten nu even in de Centerparks, Meerdal. En daarna gaan we terug, want we hebben een eigen hondenopvang. In eigen huis. Maar u woont in België? België, net over de grens, in Achel. Oh, in Achel. Achelse Kluis. Ja, zegt iedereen, maar daar woon je toch wel een stukje vandaan hoor. Oké. Ja, Maar ik wil niet meer terug. veel verder kom ik ook niet. Waarom wilt u niet meer terug? Voor de rust, ruimte. En, Nederland is het niet meer. Nee, en voor de zorg. In België de zorg veel beter dan in Nederland. Echt waar? Ja, want ik werk in de zorg. Ja. Oké. Ja. We staan voor iemand in de weg daar. Nee hoor. Ja, al die mensen al lang. Dus nee, ik vind het goed. Want je hebt in de zorg nog de tijd voor de mensen. De privé. Nou, dan zou ik zeggen, geniet van het terrasje. Dankjewel meneer. En geniet van de zorg. En geniet van België. En kom ik op tv of Dat zou zomaar kunnen. Ik hoop het wel, dat is Ja. een keer leuk. Hey, groetjes. Ja, Hoi. precies. Nou, bescheiden mens. Goedemiddag. Goedemiddag. Hé, maar Ground Zero, Ja, ook geweest. ook geweest. Ja, dat is een heel, als je die monument ziet, met al die namen erop, dat is geweldig. Indrukwekkend. En waarom was u in New York? Samen met mijn vrouw. Ook om gewoon vakantie? Ja, mijn zoon woonde toen in Pennsylvania. En daar hebben we eerst een rondreis gemaakt door Amerika en toen naar mijn zoon toe. En hoe lang is dat geleden? Ja, 5 denk ik. Rondreis met een camper of zo, of met de auto? Nee, gewoon met een bus. Oh, met een bus. Was georganiseerd? Ja, ja. En wat voor indruk maakte Amerika op u? En de Amerikanen?
Ja, stug mensen, vind ik. Stug? Ja. Ja? En waarom? Ja, dat vraagt de Amerikanen niet aan mij. Maar stug in de zin van... Op zich, allemaal op zich. En dat is op zichzelf? Hetzelfde als de Zuid-Limburgers ook. Maastricht, hè. Echt waar? Ach man. Maastricht is niet het breed, maar Maastricht is niet het breed, maar wel lang. Hè. Man. Nou, er staan nu twee mensen hier Uit bij me Maastricht. die in Maastricht wonen. Hè? Oké. Dan loop je misschien ook nog over werk en op Vrijthof en zo. En bij de kerk, want die grote witte stenen en zo. Maar dit zijn goede kerels hoor. Oh ja, nee. Ja, tuurlijk. Dag meneer. Goeiedag. Nee, zo. Hey, Maar ja, je hebt veel verschillende mensen, hè. in alle soorten en Oké. maten. Elk vogeltje zingt zoals hij gebekt is. Ook Om het nog. maar even op uw terrein te houden. Ook nog. Maar wat doet u nu met al die foto's? Dat is toch een 10.000 foto's van Suriname? Ja, maar dat is hobby. En van hier, daar zet ik op waarneming. Op wat? Waarneming.nl. Wat is dat? Dat is een site over heel Nederland. Kan alle vogels bekijken en waar dat ze zitten. En dan haal ik gewoon de mooiste foto's eruit. Waarneming. Waarneming.nl. Oh, waarneming.nl. Ja. Dat gaat specifiek over vogels. Ja, alles. Heel de natuur, heel Nederland. Alles. Je kan plantjes en visjes en bomen. Je kan het erop zetten waar je wil. En zet u daar dan ook tekst bij of zo? Nee, Niks. dat hoef ik niet. Alleen maar de naam van de vogel en waar dat je... Ja, oké. Hoe is het met de vogels? Want je hoort ook steeds de laatste minder. tijd ook dat veel vogels gewoon verdwijnen. Het wordt steeds minder. Maar ja, de natuurgebieden waren ook zo aangepakt. Het wordt ook steeds minder. De natuur. Overal wordt gekapt en gedaan en zo. Ja, dat doet dus hier de PL ook. Dat blijven ze aan de gang. Maar dat moet u als natuurliefhebber toch ook wel een Ja, beetje aan het maar- hart gaan, of niet? Als je wel bent als een jaar of vanaf 2010 ben ik met vogels aan het fotograferen dus. Maar in die tijd wordt het steeds minder, vind ik. Wanneer bent u precies begonnen met fotograferen? Voor vogels 2010. Ja, Ja, al eerder, maar in ieder geval op waarneming te zetten. maar toen u nog werkte als stratenmaker, toen fotografeerde u niet? Ook? Mijn hele leven eigenlijk. Sinds mijn kinderen geboren zijn heb ik gefotografeerd. En dan heb ik thuis ook nog zo'n stuk of 20.000 af. Ja. Misschien wel 15.000 dia's die ik moet allemaal scannen en dan digitaliseren. Oh, bent u nog wel even bezig. Ja, maar dit is mooier. In de natuur zijn. U maakt niet alleen graag foto's, u bent gewoon ook graag in de Ja, natuur. ja. En dan bent u dan de hele dag van huis? Nee, meestal een uurtje of 3, 4 ben ik aan het wandelen. Maar nou zei ik hier een kennis van mij. Die zei, maak maar eens wat foto's, dan kan ik ze ook makkelijk determineren. Dus u bent eigenlijk in opdracht bezig nu. Nee. Maar ja, de hobbyisten onder elkaar. Wat is nou het mooiste jaargetijde om te fotograferen? Dadelijk in het voorjaar, dan komen al die vogels weer hierheen. Hè. Vanuit Afrika en zo. Al die zangertjes en noem maar op, dat komt. Nou, ik hoorde, als ik me niet vergis, afgelopen week van dat heel veel vogels ook hier blijven. Ja, omdat hier het goede weer is geweest. Ja. Hè. De hele zomer goed weer. En dan is er ook voedsel genoeg. Hè. Maar als er hier nou net veel sneeuw is in Oostenrijk, dan kan ze geen voedsel vinden. Hè. Maar zelfs niet... vorige week, waar hebben ze toen geteld? Oh ja, de reigers volgens mij en zo, wat nog allemaal hier blijft. En zwanen en dus... Want dat zijn ganzen, neem ik aan. Ja, Dus die die blijven allemaal hier. blijven allemaal hier. Ja. Had u dat gehoord van, waar was het, in Japan of zo? Daar was een roodborstje gesignaleerd. En dat was daar schijnbaar enorm, terwijl ze hier Ja, enorm algemeen zijn. En daar was het een enorme hype, een roodborstje. in Wageningen zit
maand of 3, 4 de notenkraker. Maar ja, dat was volgens mij ook een ding dat uit het kooi ontsnapt is, want die komt gewoon uit de hand eten. Dat zou, Ja, geen, nee, wilde, dat zou nee. geen wilde zijn. Maar er zijn ook al, denk ik wel 105, 6, 7 man naartoe geweest hè, om te fotograferen. En nog steeds, elke dag gaan de mensen naartoe. Bent u ook zo iemand die dan... Nee? U bent liever alleen op pad? Ja, zie je meer. Is rustiger. Juist. Hoe is het met uw oren? Slecht. Dus u hoort de vogels niet? Nee. Ja, wel de bekende als de spechten en zo. Maar gewoon die zangertjes niet. Maar dat is door het werk van vroeger. Achter die trap laten lopen en zo, zonder bescherming. En mijn vriend zei al van, ik ga wel jou mee naar de gehoor laten kijken. Ik zei nee, laat me. Maar dat zegt men ook, er gaat een wereld voor je open als je je goed hoort. Maar geen Nee, hulp? Nog niet. Nog niet. Nog niet? Nee. Zo oud bent u nog niet, hè? Oh. 67. Hij is toch jong? Nou, leeftijd speelt geen rol. Alleen hoe je eruit ziet. Hè? Nou ja, op een gegeven moment merk je toch dat wat dingen, dat het wat minder wordt, hè? Ja, ja. Hoe laat ging u op pad vanmorgen? Ja, een uur of 1 ben ik gegaan. Oh, dus u bent pas net... Ja, ja. Daar dacht ik ga even een rondje maken. Maar deze dingen zijn speciaal aangelegd hè, voor de vogels. Met die zonnebloemen? Ja, en ook heel veel kruiden staan er niet. Dat zijn hele zwerven. Dus u was eigenlijk wel min of meer een beetje bewust hier naartoe gekomen, omdat u dacht van ja, hier kun je Ja. vogels vinden.